Dit is Rondje Regio met deze week Kunstig Neer. Koningspaar bezoekt de regio Noord-Limburg. Maar eerst naar het fietsveer in Venray. We varen over het 20ste jaar, het 20ste seizoen. De oude veerboot begon toch wat slijtageproblemen te krijgen. Nou, de veerboot is inderdaad in een nieuw jasje gestoken. En we hebben dus gekeken of het mogelijk was een nieuwe veerboot aan te schaffen, maar dat was om diverse redenen toch wat lastig. Nou hebben we de hele veerboot eigenlijk compleet vernieuwd. De hele techniek van motor tot elektronica tot hydrauliek. De kajuit is verhoogd. Alles is eigenlijk, het is eigenlijk een nieuwe boot. We hopen zo over minstens 10 tot 20 jaar vooruit te kunnen. En dat we eigenlijk zonder problemen weer mensen over kunnen zetten. We hebben momenteel 15 vrijwilligers die dus ongeveer allemaal 1 dagdeel in de week varen op de boot. Ik koos toen nog dit, kozen wij met 61 stappen, dat was vervroegd uitreden. En toen begon ze net hier met dat pontje te varen, toen huurde ik dat. En Jan Bartels, de uitbater, die was bij ons dirigent van de fanfare. En die zei dat is nog wat voor vrijwilliger, een pontje varen. Nou, ik denk dat is een mooie hobby, daar geef ik mee voorop en zo is dat eigenlijk gekomen. En ik vind het nog altijd leuk om te doen. Dit is het 20ste jaar dat we het varen zien. Dus ik ben met 60, toen werk ik nog, alleen in de weekenden en zondags gevaren. En daarna werd er de hele tijd van die gedeeld. Ik ben van huis uit techneut. Ik heb altijd bij het bedrijf de storingen en reparaties gedaan en wat nieuwe dingen ontwikkeld soms. Nou, met het pontje is ook techniek. Het komt eigenlijk allemaal een beetje, als je erin verdiept, op hetzelfde neer. Ik vind het leuk om te doen. Het is het laatste jaar voor mij. Ik word 80 en dan is het sowieso stoppen. Maar we zijn gelukkig met veel vrijwilligers en we kunnen onder elkaar heel makkelijk ruilen. Dus ik weet natuurlijk nooit over een half jaar of ik het dan een woensdagmiddag kan bijvoorbeeld. Maar zodra dat we het zien, gebeld bijvoorbeeld Hans of iemand anders. En ja, dan helpen we elkaar heel makkelijk. Dat is wel fijn. Zijn er veel speciale momenten geweest in die 20 jaar dat je vaart? Nou, het zijn allemaal eigenlijk vakantiegangers of ze gaan fietsen of wat. Dus de mensen hebben over het algemeen heel goede zin. Dus dat is fijn. Met sommige mensen maken een praatje of sommige komt zelfs heel vaak voor. En, maar wat ik wel een keer bij blijven staan, er zijn ook mensen die vragen of ze as uit kunnen strouwen van moeder, vader, een geliefde. En dat heb ik 3 keer gedaan, maar 1 keer vond ik heel leuk. De dochter die kwam op een gegeven moment, dat was gebeurd bij mij. En toen had ze zo'n blok chocolade bij zich. En toen zette ze mijn moeder, die gaf altijd als iemand voor haar gedaan iets had, een blok chocolade, een tablet chocolade. Dat kreeg ik ook van haar. Dat vond ik eigenlijk hartstikke leuk. Veermannenpensioen. Ik ben 6 augustus wel 80, dan is het sowieso sluis. Maar ik weet niet, ik denk dat ik dit jaar nog wel gans voor mag maken. Dus eind dit jaar is het lees. Ja, het is toch een mooie hobby vind ik het gans niet geweest. Je hoort nog ergens bij, ja, je komt met andere mensen praten. Je weet thuis ook nog eens een keer wat te vertellen. Ja, ik ga je denk wel missen, ja. Maar op een gegeven moment is het ook lang genoeg geweest. Ja, we zijn 20 jaar geleden gestart met allemaal mensen die dus, in die tijd was er nog de VUT, iets vroeger pensioneerden als nou. En dat waren toen dus rond de 60ers. En daar hebben veel mensen ondertussen toch wel een leeftijd bereikt. Ja, dat ze toch weer ook als veerman, een vrijwillige veerman, de pensioengerechtigde leeftijd bereiken. 20 jaar. Nee, er is heel weinig verloop ook onder de schippers. De schippers vinden het allemaal heel erg leuk werk om te doen. Het is natuurlijk ook heel leuk. De meeste mensen die hier over de boot komen, dat zijn toeristen. Zijn mensen die vrij hebben, recreanten die goede zin hebben. En dan op zo'n mooie boot, op zo'n mooie plek, is natuurlijk heel
prettig om over te steken. En dat korte contact wat de schippers hebben met de passagiers, dat is heel, heel fijn. Dus het gros van de schippers is gebleven. Er zijn heel veel mensen die tot hun 80ste eigenlijk de tour vol hebben gemaakt. De stichting heeft dus een driekoppig bestuur. En verder gebeurt alles in werkgroepen. Zo hebben we een technische commissie, een schildercommissie. Dus dat zijn eigenlijk de schippers die nog allerlei functies doen binnen die veerboot. En een veiligheidscommissie en een opleidingscommissie en ga zo door. Dus eigenlijk organiseren ze alles zelf. Op die manier treffen we de collega's elkaar ook. En is het een heel goede organisatie eigenlijk geworden. Koning Willem-Alexander en koningin Maxima bezochten donderdag de gemeente Venlo, Bergen en Venray in het kader van de gezondste regio. Bij Greenport Venlo werd het koninklijk paar bijgepraat over het belang van gezonde voeding. Pluimveehouder Peter Jansen uit IJsselstein presenteerde zijn blij. Peter, wat vroegen ze? De koning en koningin bij het ei. Ja, goed, wat wij doen natuurlijk hè, en hoe wij ons bedrijf draaien. En wat voor extra aspecten wij aan het ei toevoegen als ten opzichte van normaal. En dat is? Met name omega-3, dat is een actueel onderwerp. Hè. We voegen extra lijnzaad toe aan het voer, waardoor extra veel omega-3 in het ei zit. Het voer wat bij ons samen met onze leverancier besproken wordt, wat erin zit. Veel restproducten, lokale producten. En dat was eigenlijk het actuele onderwerp waar we het over spraken net met de koningspaar. Wat doet AgroWizard hier op de Brightlands campus in Venlo? Nou, wij hebben hier een kantoor, daar hebben wij een aantal medewerkers zitten. Maar wij hebben onze ontwikkeling van onze, wij noemen dat een boomstammeter, de TreeWizard, hebben wij hier eigenlijk gestart. En ze hebben ons gevraagd of wij dat heel graag aan de koning en de koningin wilden vertellen. Wat is dat? Nou, wij kunnen met deze meter heel nauwkeurig boomstammetjes, dus die hier beneden staan, die kunnen wij meten in de kwekerij bij Fleuren. En daarmee kunnen we eigenlijk praten met de planten. Dus wij kunnen luisteren en zij vertellen ons hoe goed ze zich voelen. En nemen ze een doosje mee? Nee, ze hebben geen doosje meegenomen. Ze hebben wel een folder meegenomen, heeft Maxima meegenomen. Dus. Wat zei je Willem-Alexander en Maxima? Welke vragen hadden ze voor jullie? Wat voor vragen hadden ze? Ja, of je aan een mini-tree net zoveel appels krijgt aan een andere boom. Dat was voor hun wel een vraag. Want zij krijgen natuurlijk een mini-tree mee naar huis. Dus dan is het wel heel erg leuk om te weten of je daar ook fruit aan krijgt. Nou, ja, natuurlijk krijg je daar fruit aan. Nou ja, het is even anders dan normaal natuurlijk. Hè. Maar goed, het liep allemaal goed volgens mij. Dus het liep heel mooi om een keer mee te maken. Rond 10:30 arriveerde het koningspaar met het gevolg in Tegelen bij de Passiespelen. De koning en koningin kregen uitleg over het religieuze toneelstuk. En daarna ging het paar naar landgoed De Hamert in Nationaal Park de Maasduinen. Op het programma stond daar een wandeling door het natuurgebied. We staan hier wel op een van de mooiste plekjes van het Nationaal Park. We zijn net langs de beek gelopen die zo kronkelt. En als ecologen een beek zoeken die er zo natuurlijk mogelijk uitziet. Ja, daarom. We hebben nu Willem-Alexander en de koningin, die gaan samen het hele project promoten. Dus ik verwacht dat wij als gidsen van het gebied Ooije-Wansum in de toekomst nog erg druk gaan krijgen. Hoor. In Venray werden Willem-Alexander en Maxima bijgepraat over de mentale gezondheid bij jongeren. Ze spraken onder meer met YouTuber Dylan Hagens. Ook zijn er sessies met een pedagoog van Vincent van Gogh. Tientallen tekeningen werden donderdag bezorgd bij ouderen in de gemeente Bezel. Het is een initiatief van de 7-jarige Sarah van der Biezen. Zij stuurde vorig jaar een tekening naar de burgemeester. En die vond het vooral heel erg leuk om daar ouderen mee blij te maken. Sarah, die een tijdje geleden mij benaderde met een tekening voor corona en alles daar rondomheen. En toen hebben we er toen voor gekozen, Sarah en ik samen, om het aan te bieden aan een ouder hier in Offemikhof. Nou, en dat was toen zo leuk gegaan dat Sarah eigenlijk het idee had van, we kunnen met onze hele klas eigenlijk wel gaan kleuren. Dus toen
had de burgemeester mijn juffrouw gebeld om tekening voor andere oude mensen te maken. Jullie een beetje eenzaam voelden zo in de coronatijden? Nee, we zijn niet eenzaam. Absoluut niet. Maar we vinden het heel fijn hè, als jullie voor ons die tekeningen gemaakt hebben. Gezellig met En hoe is het nou in deze tijd, zeg maar, met corona? Is het toch allemaal net wat strenger en wat lastiger? Ja, dat is ook. Ja. Maar wie vind je dat? Je kunt nergens hier gewoon op vakantie binnen blijven. Ja. Sommige mensen voelen zich al wel een beetje alleen. Omdat bij sommigen zijn de mannen doodgegaan of de vrouwen doodgegaan. Dat is niet zo leuk. Nou, mevrouw Rutte, dat ziet er al heel vrolijk uit hier. Met gelukwensen, hartjes en tekeningetjes werden de ouderen verrast door Sarah en 2 vriendinnen met de burgemeester. Het kon op veel waardering bij ouderen rekenen. Fijn dat kinderen toch aan ons gedacht hebben. Ja, ik heb het hartje gekozen. Dat is liefde. Bijna de hele school heeft een tekening gemaakt. Die we dan nou zeg maar op verschillende plekken in onze gemeente aan de ouderen overhandigen. Van de basisschool Bosdaal, die hebben allemaal gekleurd. Meer dan 80 kleurplaten voor de mensen in onze gemeente om er een hart onder erin te steken. Ja, nee, we hebben wel dukker dingen dus dat we merken van boetenaf. En dat is dat denken allemaal aan ook. Echt, dat is een echte opkikker altijd. Ja. Samenhang, we denken aan elkaar, maar we dragen ook met elkaar een steentje bij om het hier gewoon leuk en goed met elkaar te houden. En in coronatijd zijn er heel veel uitdagingen bijgekomen als je het hebt over eenzaamheid of mensen die ook even de weg aan het zoeken zijn. Ja, dan is het mooi dat de jong en oud elkaar op deze manier weten te vinden. Tevreden gezichten en mogelijk gaan Sarah en haar vriendinnen door met kleuren. Misschien wel. Maar misschien gaan we nog door. Maar eerst genieten van dit succes en een welgemeend applaus van de ontvangers. Op zondag 11 juli vindt Kunstig Neer plaats. Een kunstmanifestatie met kunstenaars uit Neer en directe omgeving. Vanavond was er een informatiebijeenkomst. Kunstig Neer is een evenement in de gemeenschap Den Hameker in Neer. Waar we zeg maar alles wat Neer aan kunstenaars en kunstminnend publiek in huis zet om dat bij elkaar te brengen. Ongeveer een jaar geleden kwam ons ter oren, ik was het trouwens zelf ook niet, dat er in Neer best wel veel mensen zijn die zich actief met kunst bezig gooien. Zelf iets maken, kan van alles zijn. Schilderen, met beelden, noem maar op, tekenen, fotografie. En het leek ons een aardig idee om die mensen een keer hier in het gemeenschapshuis bij elkaar te brengen in de vorm van een expositie. Het gemeenschapshuis heeft die functie ook om dit soort zaken te organiseren, om mensen bij elkaar te brengen, maar ook mensen in contact te brengen over met zaken zoals Ben Bessen, wat Duitse en kunst. Dat is natuurlijk een hele aardige. Kunstig Neer, 11 juli. Dus het is meer dan alleen een expositie? Het is expositie, maar het is ook een kennismaking met de mensen achter de kunst. Het is ook in mijn ogen heeft het ook een stukje educatieve waarde, want de kunstenaars worden uitdrukkelijk uitgenodigd om dingen te laten zien, wie ze werken, waarom dat ze het doen, wie ze eraan zijn gekomen, wat hun inspiratie is, wat ze zoal maken, dus laten zien. Maar ook de toeschouwer metnemen in de flow van kunst maken, genieten van kunst. Ja. De kunstenaars die meedoen, kan ze eens wat namen noemen of wat, laten we zeggen, haar dingetjes die ze doen? Nou, ik weet bijvoorbeeld, die mevrouw die ken ik zelf ook, Beppie Wong. Beppie Wong, ja, schilderes, die maakt prachtige dingen. Die duidt die oog met, die is trouwens ook zelf betrokken bij de voorbereiding en de organisatie van dit evenement. Maar er zijn ook mensen die zich bezighouden met beeldhouden. Bijvoorbeeld Henk Franse, Vriend Derks. Die als hobby beelden mappen, beeldhouden. Die maken leuke dingen en die komen ook met haar spul hier naartoe. Dan moet je zich voorstellen, het is kunst van mensen die als amateur of beginnend kunstenaar actief zijn. Maar ook kunst van mensen die er al ver in gevorderd zijn en dat al jaren doen.
Het is jonger en het is ouder. Bijvoorbeeld de jongste deelnemer is Nora Vraag. Nora is, die ontwerpt kleding, moet ik zeggen. En die doet ook met, die maakt kleding op maat en die wil hier mensen laten zien wat het beukt. En wie zo'n proces gaat, dus wie dat ontstaat, wie dat in zijn werk gaat. Ja. Nou, ziet het er nou uit dat het met de corona zich in die mate ontwikkelt dat het publiek gewoon mag komen. Stel dat er toch weer ingegrepen moet worden, dan zal het waarschijnlijk niet door kunnen gaan of op een andere manier? We hopen dat het doorgaat. Daar ga ik zelfs van uit dat het gewoon doorgaat. Ik bedoel, op dit moment gaat het de goede kant op. Het aantal besmettingen neemt af, de versoepelingen nemen toe. Ik ga ervan uit dat die lijn zich voortzet, maar we hebben natuurlijk ook onze maatschappelijke verantwoordelijkheid te nemen. Dus mocht het op een of andere manier, om een of andere reden de foute kant op gaan, ja, wij gaan nemers in gevaar brengen. Wij willen zelf dat risico ook niet nemen. Dus in het uiterste geval kunnen we tot het allerlaatste moment natuurlijk besluiten om het af te lassen. En dan op een later tijdstip toch nog doen, want dan is het werk al gedaan. Hè? Ja, precies. Ja, dit is al het derde datum die we hebben. Dus we weten al wat het is om uit te stellen en we weten ook al wat het is om het weer opnieuw op te starten. Dus dat komt zeker worden. Nora, dit dus ook met een kunstig neer. Wat is die specialiteit? Ik doe het kledingontwerpen, dus modeontwerpster. Ik doe het eigenlijk het maken, het vervaardigen van kleding. Dus helemaal uittekenen en op maat maken. Dus helemaal op een persoon maken. Ja. Maar het heeft een kunstzinnig tintje, neem ik aan, hè? Het kan. Het kan ook. Ja, het kan. Eigenlijk van allerlei soorten kleding. Ja, omdat de titel kunstig neer is. Ja, klopt. Wat heeft dit eigenlijk doen besloten om hier aan met te doen? Het is gewoon leuk om iedereen te laten zien wat ik doe en creativiteit hier neer ook te laten zien. Wat er allemaal, wat voor kunstenaars hier eigenlijk in het dorp zijn. Ja. En wat voor soort werk van zelf wil ze laten zien? Van alles eigenlijk, een beetje variatie. Ik heb bijvoorbeeld met examenstukken nog van school waar ik eigenlijk wat trots op ben, die eigenlijk nu nog maar in de kast hangen, terwijl ze best wel geshowd mogen worden. Eigenlijk van allerlei dingen, ja. En vind je ook een beetje een kunstenaar of meer hoe heet dat, hoe heet dat tegenwoordig, immers de kleer ontwerpen maakt? Ja, kunstenaar is een groot woord misschien, maar ik ben wel heel creatief in elk geval, ja. Sam, jij bent de jongste hè, die deelneemt. En wat doe jij? Ik doe 3D-printen. In mijn vrije tijd maak ik kleine beeldjes, huisnummerbordjes, van alles. En dat maak ik met plastic en met de behulp van een apparaat. Ja, maar nou is dat een beetje lastig als je wat ouder bent en je hebt het nog nooit gezien, hè, wat jij klopt. maakt. Kun je het een beetje uitleggen? Ja, 3D-printen is eigenlijk met behulp van codes stuur je een apparaat aan. En die apparaat die gaat op basis van die codes op zijn printgebied plastic spuiten met temperatuur van 210 graden. En dat laagje voor laagje gaat hij te werk en uiteindelijk heb je één kunstwerk, een voorwerp. Ja. Dus het kan een voorwerp zijn en waar moet ik dan aan denken? Ja, ik heb ook een 3D-scanner, dus dan kan ik mensen inscannen en dan heb je een borstbeeld. En ik heb ook voor een gezin 3 scans moeten maken en dat heb ik samengevoegd en dan krijg je eigenlijk een familie in het klein uitgeprint en dan zie je echt jezelf terug in het beeld. Maar het heeft toch echt heel erg met kunst te maken? Ja, het heeft ook met kunst te maken. Dus, heel veel vormen kan je bedenken en printen en maken. Eigenlijk is alles wat je kan verzinnen is mogelijk. En waarom doe jij mee aan deze bijeenkomst? Ja, ik wil ook wat jongeren aanspreken, ook kennis laten maken met techniek. En ik denk als ze hier komen dat ze ook de andere deelnemers zien met schilderijen. En misschien, ik hoop dat hun dat ook aanspreekt. En misschien halen ze wel een nieuwe hobby eruit. Dit was het Rondje Regio voor deze week. Bedankt voor het kijken, goed weekend en tot volgende week.